En die is er, want die gaat achter nummer 1. Dan vraag ik aan ja. Wat doe jij dit? Ja. Oh, jij moest het doen. Jullie hebben het toch op een keer best gezet. Kijk, als ik zou samen afspreken zeg maar, dan sta ik hier en doen ze het niet. Nou, afspraken maken is moeilijk met de mensen, toch? Op de derde plaats is hij. Michiel Snuffeling met een tijd van 35 minuten en 31 seconden. Daar staat hij. Mooie stad. Gerben Schreurs is fenomenaal, mag je zeggen. Hij studeert goed. Hij liep een lichte voorde, een 32 minuten. Toen dacht hij, dat doen we ook hier, maar dat lukte net niet. Hij werd wel tweede in 35.05. Ga maar staan, jongen. En Gerben Schreurs als tweede uit een mooie tijd. In de tijd van 35.05. En niemand minder. Hij is net lid geworden en nu pakt hij al de eerste zege. James Abdullahi Singh Omar. En hij was 119 seconden te kort voor het parcoursrecord. Een applaus voor alle drie. En dan zeg ik tegen u bedankt. We gaan naar de jongens 35, 44 jaar. Mag ik Hans Andriessen vragen om achter nummer 3 gaan staan? Savio Struk graag achter nummer 2. En Johan Kaps graag achter nummer 1. Dat zijn de mannen van 35 tot 45. Terwijl jullie nog 44 zijn. Jan had gehoord, hè? Achter nummer 1, Savio Strik. Als hij er nog is, en dat is hij, de organisator, sponsor van de diepe herloop op de laatste zaterdag van oktober, mag je rustig zeggen. En Hans Andriessen van de loopgroep PK, als hij er nog is, zou hij kunnen staan, dan vraag ik aan Savio Strik om de tweede prijs in ontvangst te willen nemen. Want hij kwam binnen in 37 minuten en 15 seconden. En dat is mooi. Hij doet afgelopen woensdag de pikkerloop. Ja, daar komt er maar één. En dat is de K van Kats, de K van kampioen van de 10 kilometer in deze klasse. Johan, gefeliciteerd. Hij is van bent, ja. Nog even ertussen, gefeliciteerd. Nog even de vraag, hoe is het met die man? Oh, nooit gewoon. Ja, dat is goed. Hij moet ook niet zoveel vriend zijn. Moet zich ook werken overhouden. Ik ben blij dat het goed met hem gaat. We gaan naar de mannen 45-54. Mag ik aan Gerard Gerritsen vragen om achter nummer 3 te willen gaan staan? Theo van Bergen van Arvo achter nummer 2. En de Daventuriaan Hansje Bosman. En dat is mooi als je Hansje zegt. Tegen een kerel. Gerard, wat mooi is dat. Dat is de nieuwe trainer van. Dat is de nieuwe trainer van. Dat is de nieuwe trainer van die linksbuiten van Coëri. Toch? Mag ik even kijken, Hans Bosman? Is Hans Bosman al weg? Nou, dat is jammer toch? Hans Bosman is vaak te zien het gast hier, maar dan gaan we naar nummer 2. Dan gaan we naar Gerard Gerritsen. Hij is van sorry, we gaan naar nummer 3, Gerard Gerritsen. Gerard Gerritsen nummer 3 in de tijd van 39-51. Gerard, ga staan. Je moet wel goed in vorm zijn op dat kleine podium. Het is wel een heel klein podium. We gaan naar nummer 2 en dat is Theo van Bergen van Arvo. Theo, gaan rustig staan. En die was er er zat wat 2 seconden verschil tussen de twee mannen. En dan Bosman, daar kwam binnen in 39-37. Hartelijk dank en graag tot de volgende keer en succes met jullie wedstrijden. Wij gaan naar de mannenwedstrijd 55 jaar en ouder. Dan vraag ik nummer 5, Gerrit de Klein, komt niet op het podium, maar ik wil hem toch even noemen. Waarom juist? Omdat die Gerrit de Klein net zijn 34e Vierdaagse in Nijmegen heeft belopen. En hier vandaag alweer staat als vijfde, althans vijfde, niet op het podium. Dolf Beerhuizen was 4, Co Ellery. Co Ellery, of Ellery, Co, zeg ik dat goed, Co Ellery. Gaan we staan met Co, achter nummer 3. Jan de Bond, mag ik vragen? Jan de Bond, wil jij achter nummer 2 gaan staan? Sta je, dat had ik niet verwacht. Jan de Bond. En Albert Osman, hij is de man die ook mede in de organisatie zit. Albert is al weggegaan en die gaat, nou dan doen we dat niet, dan gaan we naar Co. Co, wil jij gaan staan? 4808. Is dat mooi? Voor deze jongens. In zijn algemeenheid maak ik nooit reclame voor jongens die in 1927 zijn geboren. Maar hij is geboren in 1927. Jongens hier nog dan. Hij is geboren, Jan de Bond, in 1955, maar dat zegt niks. Hij was wel tweede bij die mannen 45 uur en 16 seconden. Ga maar staan. Jij bent een echte ijzer. 42. Jan de, wat zeg je Jan? Ja, 42 geboren. Dat is ook een nare leeftijd, toch? Nee. Albert Osman won in 44, 49 is er niet. Applaus voor deze pist. Dank u.
Zullen wij